De olie is via het PM-kanaal in de Twieselerveert, de Strobosser Trekveert, Instekhaventjes en het rioolbedarren. Wetenschap Friesland had proces verbaal opmaakt in Reitsma Recycling. Deze olie komt van een bedrijf hoor, en die had, de zaakjes zien net helemaal goed voor elkaar. En dat weer per ongeluk weer een scherm weer hier bereiken en daardoor weer het dus voortrekken. Dat roepen ze, maar dat moet eerst alleen nog uitwijst worden als er al bij ons komt. Ik zoet net zitten en ik hier wel zelf een beetje olie in hebben, dat hak ik oprommen. En nu roepen ze dat is verspreid naar het boetental, maar wie geen scherm ervoor, dus het kan, volgens mij kan dat gewoon net. De smarolie is heel skierlijk voor het milieu. Volgens die in de oliebedarje kunnen daar rond gaan. Reitsma maakt het hem daar net botzwaar genoeg. De olie dat komt oorspronkelijk uit de natuur. Als er een letter de bewijs brengt een eeroorleer in het water lezen, dan is de olie op zich verdwenen. Maar een vogel die er nou in komt, die kennen net hoor. Die kennen het door. Nee, dat klopt, ben ik mee eens. Maar je mag gewoon zwaaien dat het er net in komt. Net alle olie kan nou oprijden worden. Een krukpad zit nog vast in de walkant. En komt er net eruit dan wanneer de temperatuur omheen gaat en de olie daardoor vloeibaarder wordt.